klein. Ik zie best een basilicum. Moet lukken. Nou, daar zijn wij blij mee. En wij gaan het ook straks testen. Ja. Ik laat jou weten gaan. En wij zijn dan 11 uur weer terug met een update. Dus jij krijgt even de gelegenheid om er wat moois van te maken. Ik zie je over een uur weer terug. Nou, ik zeg dus, wij zien je over een uur weer terug. Dan gaan we mooi bij James kijken of je weet. Tot zo. Ja, nee, dit is eigenlijk wel leuk. Ja, dit is leuk. Goed. Ik ben vol op deze. Ja. Jesse! Ach, sorry, Jesse. Zeg mijn broer, hoe weet je dat? Oh, echt? Mijn broer, ja. En dan moet je nog een keer Dennis zeggen, maar. Ja. Dat moet ik ook niet doen. Ja. James, ik weet dat het een pasta gaat worden, maar wat ben je nu precies aan het doen? Ik ben nu lekker een beetje pit aan het maken en een beetje aan het snijden. Of ik laat het even snijden. Ja, dat blijft een beetje te maken. Maar ik heb het laatste net. Ook wel, ik heb het nog niet even. Ik ga een beetje olie in de pan doen. Ja. Een beetje lijfolie in de pan. En ik gebruik nu extra verdienen. Dat is niet om deze naam te dachten. Maar dit moet ook niet echt aangebracht worden. Dat is blijf om deze gebruikt worden. Ja. Een beetje heb ik. Ja. Maar stel dat je nou wel de cijfer uit wil halen. Misschien nou als het is. Hij is kontje eraf. Dan mag je hem wel weten. En dan draai je even. Wat goed. Dan gaan we het allemaal. Je hebt allemaal wel zijn linker ook. Nu zijn ze allemaal hieruit en hierin. Ik heb hier wat geleerd hoor. Ja, dat is mooi. Oh, heel goed dit. Ja, dat werkt in de kookstuur ook. En dan ga je hier naartoe? Ik begin nu met de knoflook erin te doen en dat gebruik ik achterkant van mensen. Zeker. En dat gebruik ik achterkant van mensen. Zeker. Mensen die klagen vaak dat hun mensen vol worden. Ja. En dat is het zo. Een beetje gaat erin. Ja. Dit laat ik even gaan. Heel even, je heeft me nodig. Dan pak ik even de rozemarijn. Dat zag ik ook liggen. Ja. Dat is het mooie, hè? Jij ziet gewoon alles liggen en gebruiken. Ja, dat gaat gewoon gebruiken. Ja. Dat is het voor. Ja. En nu wil ik een beetje peper erin hebben. Ja. Ik moet alles open, met alles erin. Ja, joh. Ja. Nee, dat komt goed wel. Ja. Deze gaan we niet krachten, want ik zie dat die even te hard gaat. Dan ga ik nu beginnen. Wacht even, dan kan je wel niet bijhouden. Dan ga ik beginnen dat langzaam lopen. Met de tonijn erin. Dit is zo simpel, ik doe er nu even geen zout bij. Want het water wat erin zit en olie, dan gaat het altijd op zout. Oké. Dan weer afzetten tot een beetje robuust en beter bent. Ja. Ook een beetje rond deze. Ik pak een beetje af, dus het gaat weer van hoofd. Ik kan je nu al voorstellen dat het lekker begint te worden. Ach, jeetje, ik zie dat er al meteen. Ja, ja, je bent dan best wel een eind op weg. Ja. Ik laat je nou even hiermee gaan. Ik wil straks, want volgens mij is het zo klaar. Ik kom straks even later op in dit kleine uitzending bij jou terug en dan kan ik al proeven. Dan gaan we samen proeven. Tuurlijk. Oké. Dan maken we dat dan. Oké, okay. Dus nou even succes. Oké, okay. Dankjewel. Tot ziens. Dat is een beetje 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 een be
zacht zijn, dan moet je ook iets aan mee laten komen. Dan verlies je anders de smaak. Dan wordt het ook een beetje gehoord naar het rijst. Dus ik zeg, een paar seconden is dat klaar zijn. Dus al met al, 2 minuten bezig. Dat je met zoeken minimaal Half 9 kunt u terecht aan de Ringveld 9.